Ik was je altijd zoeken, wist je man. Ik zie het soms street veel. Ik was je zo geboren niet. Hoe ik vandaag is, was ik niet zo geboren. You know. Because dat vertelt, het is een lang proces, het is een lang proces man. In succes komen we naar zijn, elke dag een stapje voor te zetten. You know. Dat ik een nieuwe gedachte gecreëerd. You know. Een positieve gedachte. Doen iets positiefs elke lieve dag. En hoef ik grote visie, klein dingetjes. You know. Praat je met jezelf often. You know. Je ziet maar nu kopie. Praat je met jezelf often. Praat je met God. Praat je met Heilige Geest. Wat kan ik verbeteren? You know. Hoe kan ik verbeteren? Wat kan ik beter doen? You know. Wees beter als gisteren because al je succes. You know. Als jij terug kan denken aan je life. You know. Maar bijvoorbeeld je kan denken terug aan je leven. Je kan voor jezelf zeggen, joh, ik heb dan iets geleerd en kijk hoe ver het is gekomen. You know. Dat je dat kan zien, mensen, dat je dus klaar succes behaalt. En dan zijn succesvol. Dus meer als aan die succesvol mensen wat ik ken en wat ik zie.